Ron Jans, van jou de eerste keer bij het Scootjesiel, dacht ik, hè? En ja, toen bekend werd is dat jou de nieuwe trainer binnen van Heerenveen. Je hebt ladingen met Berenburg kregen. De cursus Fries zit erop. Nou, de eerste keer Scootjesiel. Ja, je verdiept je helemaal in de Friese cultuur. Ja, alleen ik lust geen Berenburg. Dat is wel een minpuntje. Ik moet wel zeggen, ik ben heel nieuwsgierig. Dus ik wil graag nieuwe dingen beleven en meemaken. En Scootjesielen, ja, ik heb nogal wat Friese vrienden, dus die hebben er wel eens over verteld. Maar ik ben toch wel heel verbaasd als je komt aanrijden in Eernewoude. Het hele dorp is afgezet, het parkeren, de drukte, al die bootjes na afloop op het water, het hele spektakel. Ik vond het wel een hele leuke ervaring in ieder geval. Ja, het is een spektakel, maar is het echt, die discussie is er nog wel eens, is het echt topsport, vind je jou? Nou, dat denk ik wel, want volgens mij zijn dit 14 beste scootjes van Nederland. Dus als je bij de top 14 van Nederland zit, dan... Van de wereld zelfs. Nog even... Sorry, Klaas. De wereldkampioenschap. Ja, dat kan ik heel moeilijk beoordelen. Maar ik denk wel, je moet er heel veel tijd in stoppen. Er moet behoorlijk samengewerkt worden. Aan de andere kant heb ik ook... ik zag met een verrekijker iemand roken aan boord. Denk ik van, ja, dat doen ze bij ons in het veld niet. Dus dan denk ik van, ja, dat vind ik dan weer wat minder topsport. Maar misschien kun je met roken ook wel gewoon winnen met scooters. Het weer altijd aan de kant wel. Er binnen hele illustere trainers die het wat sigaar komen in. En ja, nog. Dat mag niet meer nou, hè? Nee, is nou voorbij. Nee, maar ja. net meer roken in de koud. Nee. Maar